interessant te kijken. La bière belge augmente, on peut... Ik hou niet van Frans. Let's learn to cook. Als ik niet in teken ben, heb ik liever helden dan woorden. Goeiedag, vandaag zullen we jullie over muziek en toneel spreken. Immers heeft Mons 2015 al begonnen. Onze journalisten zijn daar naartoe gegaan en ze hebben ons goede helden teruggebracht. Jullie kunnen veel show dichtbij Bergen vinden. Je kan ook show in Bergen vinden, zoals het Metarequiem dat ligt in het Collegiaal Sint-Vautruc. Als ik heb uitgezegd, je kunt show uit Bergen vinden. Soigny, Patrimoine Vivant, bijvoorbeeld, ligt in Soigny. In Bergen zijn er veel concerten per jaar en de belangrijkste plaatsen zijn de Marchozerbe, de Grootmarkt van Bergen en soms de Lotomons Expo en vele andere. In Saint-Guilain kunnen jullie de Wereldfestival van de Folklore zien met artiesten van de hele land, zoals Tsjechische Republiek, Bolivia en Rusland. De festival is een presentatie van de typische dansen uit een land. De doel van deze festival is jullie de verschillende culturen die bestaan ter wereld te leren. De City Sonic is een festival dat ligt in de Grote Markt in september. Het is een festival daar waar de hele soort van de muziek wordt gespeeld. En er zijn een paar bekende artiesten en veel onbekende artiesten. Goedendag meneer, wat denk je van Mons 2015? Ik vind het leuk. Wat denk je van de muziek? Dat hangt er vanaf. Ik houd van Salvatore Adamo, maar niet van de rest. Je helemaal niet van andere artiesten? Nee, ze kunnen niet zingen. Oké, dank je voor je mening. Tot ziens. Tot ziens. Goedendag meneer. Ben je naar een concert dat voor Mons 2015 wordt georganiseerd? Ja. En wat ben je kan zien? Ik ben met mijn kinderen naar een concert voor kinderen gegaan. En wat heb je ervan gedacht? Het was goed. Er was een goede sfeer. Oké, bedankt. Tot ziens. Tot ziens. Goedendag meneer, wat denk je van Mons 2015? Tu bouges ta mère. Oh, zet de camera op. Hey, la caméra, la caméra. Goedendag mevrouw. Goedendag, Volgens jou, hoeveel concerten is dat voor Mons 2015? ik weet het niet. Hoeveel vind je? Nee, het is 41 concerten. In het weekend. Inderdaad, precies. Tot ziens. Dank je voor deze reportage. Nu zullen we jullie over de toekomstige gebeurtenissen. Jullie kunnen de concert van de legende van de borinage Salvatore Adamo op het Grote Markt van Bergen op de 19 september 2015. Salvatore Adamo is afkomstig uit Italië en heeft in de borinage geleefd.
is bekend overal ter wereld. Het is een gratis concert dat jullie in familie kunnen zien. Hij is genereus en voor de fan van de muziek zijn er veel concerten zoals de concert van Bastian Becker in de Alhambra. Als we in 2015 volledig is er ook klassieke muziek. We zullen nu concerten raden. Eerst is er een tigre symphonique bondi dans Mons 2015. Het orkest is genoemd European Contemporary Orchestra. Het is de enige Europees orkest dat zijn eigen muziek maakt. De show Meduse is een projectie van tag gemaakt door Bonhomme, die een Belgisch artiest is. Het is een show met spelletjes van lichten op de muur van de collegiale Sint-Vaudru. De tags wordt op een breedbeeld geprojecteerd. Volgens onze journalist is de show die jullie niet kunnen missen. We hebben jullie het best voor het eind door muziekfestival. Het is het trots van het klein dorp. Door is gelukkig ze ontvangen het festival. Inderdaad. Elke jaar zijn er veel bekend artiesten. Een keer meer zal het festival een programmatie voorstellen met al bekende artiesten, maar ook nieuwe artiesten van wie een aantal van ze hebben hun carrière begonnen. Het festival zal 5 dagen duren. Bedankt voor jullie aandachten en tot morgen. Door muziekfestival, het kan misschien goed zijn. Meteen de sportresultaten voorgesteld door... I thought I had it all together, but I was led astray. The day you walked away, you were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind, when love's so hard to find. Your feelings changed like the weather, went from clear to gray.